soms ondergang. Krakend kil en stoffig met vuil en smog en rook van oude locomotief in zijn oog. Hoofd van vage stekels, een laag gedrukt en gebroken als een gehavende kroon. Zaad uit zijn gezicht gevallen. Bijna tandloze mond van zonnige tocht. Zonnestralen vernietigd op zijn harige hoofd als een opgedroogd spinnenweb. Bladeren gestoken als armen uit zijn stam. Gebaren van de zaagselwortel. Gebroken stukken plamuur gevallen uit de zwarte takjes. Dode vlieg in zijn oor. Goddeloos toegetakeld oud ding was je, mijn zonnebloem. O, mijn ziel, wat hield ik toe van je? Het vuil was niemands vuil, maar de dood en de menselijke treinen. Die jurk van stof, die sluier van verduisterde spoorweghuid. Die mist van kaak, dat ooglid van zwarte ellende. Die roestige hand, of vallens of gezwel van kunstmatige, erger dan vuil, industrieel, modern. Al die beschaving, je krankzinnige gouden kroon bespotten. En de bleke gedachten over de dood en stoffige onbeminde ogen en eindes en verdorde wortels daar beneden in de stapel van zand en zaagsel, rubberen biljetten, huid van mechanismen, de ingewanden en inhoud van de wenende, roestende auto. Dit alles verstrikt in je gemummificeerde wortels. En jij dan voor mij staande in de zonsondergang, al je heerlijkheid in je vorm, een perfecte pracht van een zonnebloem. Perfecte, mooie, heerlijke zonnebloem aanwezigheid. Arme dode bloem, wanneer vergat je dat je een bloem was? Wanneer keek je naar je huid en besloot je dat je een impotente, vieze oude locomotief was? De schim van een locomotief. Je was nooit geen locomotief zonnebloem, je was een zonnebloem. En jij locomotief, jij bent een locomotief. Vergeet me niet. Dus ik greep de skeletdikke zonnebloem en stak uit aan mijn zijde als een scepter. En gaf mijn preek aan mijn ziel en ook aan Jack's ziel en aan wie dan ook die luistert.